Bij het renoveren van een wente onder de Greense Stritwij in Srusterveen is een heel nieuwsgierige fietsdien. Achter het plafond zit een leren taske met een revolver erin. Het gaat om een wente van reïntegratiebedrijf Dorp, waarin 3 mensen met een behinding komen te wenjen. Pieter vond het wapen, dat voortendadelijk zo'n de politie oerdroegen is. Het is een hele goede tak, dat zit nog in het vet. Het ziet er hartstikke goed uit. Je kent er al gewoon mee zitten? Dat verwacht ik wel, ja. Ik heb het nog net bezorgd, maar ik verwacht het wel. En je kent direct nog munitie bij Keepje? Ja, er is waarschijnlijk nog wel munitie bij te krijgen. Dus bij mij dat net ha. Nee, het is een illegaal wapen. Het gaat om een Smith Wesson uit 1906, die het broekt is door de vorige bewenner en een oud verzetstrijder van de werf. Zijn dochter wennet in Canada en wie verrast door de vindst. Ze wil de revolver graag ha. Formeel hebben we nog een illegaal wapen. Wij moeten over dat wapen hebben een legaal maatje kennen. Dat houdt in dat we het nog in beslag genomen hebben. En dat het eigenlijk even legaal maken worden met terug het onkleer te maken. Dan zijn we met justitie even contacten. En wat ons betreft krijgt de familie in Canada dat dan. De dochter komt in augustus naar Nederland en gaat dan ik op bezoek in haar oude wenhuis in Srusterveen. Ze weet nog een soort door de oorlogstijd en dat ze thuis een soort wapens opslaan hierne. En dat wie ik bekend in het dorp. We hebben van de vorige eigenaar, de familie Kok, hebben ik gehad van dat ze hier meerdere wapens vonden hadden die lijn hier achter in het hok, achter een bolken. Toen hun heid overleden is, toen had de buurman hier, die wie regisseur, en die had ze hier bijhellen en die had zorgen dat ze vernietigd werden waarschijnlijk. Wie lezen juist nog dat er een stengun bij hier in ieder geval. De wend is nog lang net klaar en nou maar hoop je dat er net nog meer wapens vonden worden. Want Pieter is botskrokken. Ja, in de tas wel. De tas komt bekend voor en een wolving zit. Maar door is het ding wel vast te pakken? Nee, hij nooit in en doe nou nog net. Te gevaarlijk. Ja. En het is geen speelgoed. En door is nog wel te slopen hier? Jo ja, men die vrees moeite weg voor.